Ik vind dat het wel heel makkelijk is voor mensen die niet kunnen goed rondkomen. Want heel veel ouders vinden het moeilijk om iets te betalen. Dus dat zou heel fijn zijn voor mensen die minder, die niet kunnen dat betalen. Het zou wel makkelijker voor de ouders zijn. En nu gaan veel kinderen naar de gratis opvang in België. Dan blijven ze op de basisschool, voortgezet onderwijs, hogeschool. En we zijn ze kwijt en we hebben minder voorzieningen in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dus dat zou wel heel fijn zijn als in Nederland zou het wel ook goedkoper of gratis ook zijn, net als in de rest van Zeeuws-Vlaanderen. Want kinderen willen ook natuurlijk niet naar België gaan. En ze willen ook gewoon in hun eigen stad blijven. Daar ben ik het volledig mee eens. En waarom? Het verschil in verdiensten bij veel mensen is zo groot dat het voor sommige mensen ook een enorm probleem kan zijn om die kinderen naar de opvang te brengen. En dan gaan ze nu naar België, want daar is het gratis. En dan zijn wij de kinderen kwijt en dan gaan ze hier ook niet naar het onderwijs. En dan hebben we minder scholen en dat is het gevolg. Ja, het probleem is natuurlijk dikwijls even, hoe bereken je dat? Ja, want ik zie hier ook voldoende mensen, want ik woon zelf 2 kilometer van de Belgische grens, die iedere morgen en iedere avond heen en weer rijden met auto of met bakfiets om ze daar naartoe te brengen. Dus hoeveel tijd ben je kwijt? Wat kost dat? Want tijd is tegenwoordig ook duur. Dus het is altijd een manier van hoe zoek ik het uit, hoe bereken ik het. Maar zou wel goed zijn dat de politiek daar een beslissing in neemt. Helemaal mee eens. Ja. Nu is het gratis in België en de kinderen gaan daar naartoe en hier hebben we leegloop. Wat vindt u daarvan? Snap ik van de ouders. Het is veel en veel goedkoper. Ja. Dus wat doen we dan in de rest van Nederland? Want dan gaan de kinderen van de overkant in het vervolg naar gratis kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen en dan heb je daar weer hetzelfde probleem. Ik vind gewoon dat moet gewoon in heel Nederland of het moet veel en veel goedkoper. Want ja, het leven is al duur genoeg. Het kost gewoon veel en veel te veel geld. Dus ja, alles gratis of veel goedkoper.